Tens of thousands on my right, thousands by my side. War between good and evil, watching our fists collide. Battle for our freedom now, to the streets we ride. Flags waving all around, pages full of pride. This is where we make a stand, no more give or take. March around the Capitol, slow the city down. Been rolling in non-stop for an hour here, guys. This is absolutely insane. Let's fucking go! Yeah! They gon' try to call you names, label you with things till you're ashamed. You're a sexist or a racist, white supremacist or gay. They'll attack your reputation, claim that you're the one to blame, and try to make you hate yourself for ways that you behave. They're just names, embrace them and they'll never cause you pain. They're just words that another person thought up in their brain. They're just names, they do not define you, that's insane. And they'll just call you something different if you change. Call me racist, I don't make no BLM, don't 23rd of July, in front of the Netherlands consulate, freedom-loving Canadians show their unity and their solidarity with Dutch farmers. In front of the Dutch consulate in Toronto. Go farmers, go! Doe man, klootzak! Godverdamme! Ben je hoofdklootzak! Ben je goed met je hoofdklootzak! Zijn we lul! Jullie kunnen allemaal tegen geen agent. Jullie kunnen allemaal tegen geen agent neerleggen. Ga maar weg. Die vrouw doen. Jullie kunnen allemaal tegen geen agent. Maar dat slaat ook nergens. Ga maar weg. Ja, maar hij is niet. Ja, ga maar weg. Ja, ga maar weg. Jacob aan de beurt. Ja? Ga maar weg. Aan de beurt? Hey, haal dat ding nou weg, man. Ga maar weg alsjeblieft. Nee, ik sta hier gewoon, man. Hij is eentje. Hij is eentje. Allemaal afstand. Hij is eentje. Hij doet toch niks? Ja, maar hij is wel eens eentje. Ga maar weg. Iedereen mag ga maar weg. Hey, jij bent wel agressief naar een vrouw toe, hè? Het staat op camera, grap. Ja, ga maar weg aan. Ik hoef helemaal nergens. Ik mag hier gewoon staan. Ga maar weg. Ja. Het staat allemaal op beeld. Het staat allemaal op beeld. Gebeurt het, jongen. Niet. Stap van Eiken. Maar ik vind het wel een beetje... Je valt een vrouw aan. Wat gebeurt er dan? Je hoeft niet te filmen, je filmt iets. Ja, ik film jou toch niet. Je weet helemaal niet wat er aan de hand is. Ik zie gewoon 4, 5 gasten. We willen die vrouw ontzetten. Meneer, Ja. filmen. Ja? Er wordt een vrouw aangevallen, dus ga jij weg. Wat een vrouw is aangevallen. Ik mag gewoon dingen filmen. Ik mag gewoon Hij dingen... is eentje, man. Hij is eentje, man. Ja, en hij valt een vrouw aan. Ja, Jezus Christus, man. Ja, maar loop gewoon door. Ga
maar je te vertellen gaan. Kom op man, wil je hem ook helpen? Hier, ja, je bek man. Kom met de rug. Blonde dame. Kom er hier. Kom ik vanuit Politie is erbij, maar ze hangen toch? Wat My name is General Mike Flynn, and I am deeply honored to be able to make a few comments today to the Dutch farmers who are fighting for their freedom. Today represents the most consequential moment not only in United States history, but certainly in the freedom-loving world's history. All of our rights are under attack. We do not consent to have our freedoms taken away. In fact, we did not consent to have our freedoms taken away. And that's why many nations around the world are starting to stand up against the tyranny of their governments. But today is really to show support for the Dutch farmers and to make sure that you understand what it is that we are about, and we absolutely stand strong, shoulder to shoulder with you. The world stands with the farmers. Freedoms everywhere are under attack. Canada, Australia, Brazil, France, Italy, the United States, and now Holland. The people everywhere are engaged in peaceful resistance against the globalist elite. To the people of Holland, we stand with you. We encourage people everywhere to unite, stand up, step up, and speak up. Post and share the flag of Holland on all your social media sites. Make sure that the people around the world know that we stand with the Dutch farmers as they fight for their freedom and their abilities to be able to provide food for their families. Today we are all Dutch farmers. Your struggle is our struggle. We applaud your courage and we fight to defend your land, your ability to farm. Whoa, get ready, bam-a-lam. Whoa, get ready, bam-a-lam. Whoa, get ready, bam-a-lam. Get ready to ride. Whoa, get ready, bam. Turkije bezig met de miljoen van graanvoer. No farmers, no food. No farmers, no food. No farmers. Canada supporting the Netherlands. Fucking right, let's go! More are still coming. Yes! And allowed me to come right on top of his trailer to give you guys this shot. We're at Vaughan Mills in Vaughan, Ontario, Canada. Voor mijn boel gedaan en nergens anders. Waar op de wereld. Geef maar naar. Amerika, vandaar dat de truckers in Canada ons steunen, vandaar dat boeren in Duitsland ons steunen. We krijgen steun vanuit de hele wereld, want dit is een globale strijd. En die globalisten, die komen met allemaal hoaxes om ons te controleren, want dat is hun doel. Ze willen onze vrijheid afpakken. We zijn hier onze vrijheden te verdedigen. En laat ik even hier 3 waarheden heel duidelijk zeggen. De eerste. Er is geen COVID-crisis. Die is er niet. De tweede. Er is geen klimaatcrisis. En de derde, er is
geen stikstofcrisis. We hebben wel een enorm grote democratische crisis in ons land. De globalisten hebben ons land overgenomen. En dat is eigenlijk al gebeurd in 2005. Weet u het nog? Weet u het nog? 1 juni 2005. Wat is er toen gebeurd? Beu. Ik zie het op uw sytizens. We zijn ze beu. Nexit. Ik zie het staan. We hebben toen tegen die vervloekte Europese grondwet gestemd. De Europese Unie. De Europese Unie die onze vrijheden dag in dag uit afneemt. Ik zie het elke dag weer in de Kamer. Die de vissers hebben vermoord. Onze pulsvissers op Europees bevel. We hebben daar tegen gestemd als Nederland. En toch is die grondwet doorgedrukt. Niet door de Nederlandse bevolking. Nee, door de globalisten. In 2016 is weer hetzelfde gebeurd met dat vervloekte associatieverdrag. Waardoor we nu in de shit zitten daar onder andere in Oekraïne. Keer op keer, dat is het punt wat heel belangrijk is om te beseffen. Keer op keer doet onze regering dingen, drukken ze zaken door tegen de wil van de Nederlandse bevolking. Tegen onze wil. Dat is wat er gebeurt. Dus de Nederlandse regering, de Nederlandse bevolking is niet meer in controle. Dat zijn andere instanties, dat zijn de globalisten. De globalisten die ons willen controleren. En daar voeren we onze strijd tegen. Dat is ook dus een strijd voor Nexit. Dat is ook een strijd dus voor de boeren. Dat is een strijd voor ons allemaal, voor ons, al onze vrijheden. En dan even... Ja, dank u wel. En de globalisten. En daarom zijn we hier samen met onze prachtige boeren. De globalisten hebben het gemunt in eerste instantie op onze boeren. Dat is volkomen logisch. Want onze boeren zijn het slimst. Ze zijn ook het meest zelfstandig. Ze hebben een eigen grond, ze hebben eigen voorzieningen. Ze kunnen zichzelf bedruipen, onze boeren. En die zelfstandigheid die moet gebroken worden. En als dat is gebeurd, want ze zijn uit op onze boeren, dan is ook onze voedselzekerheid niet meer zeker. Dan kunnen we onszelf niet meer voeden als land. Dan zijn we overgeleverd dus aan andere landen. Het is ontzettend gevaarlijk. En wat ze uiteindelijk willen gaan doen, zoek het op, is van Nederland, dat zijn de plannen, één grote stadstaat maken. Samen met België, een deel van België en Duitsland. Tri-State City. Dat is een fascistoïde project, dat mogen we nooit laten gebeuren. Dus dit is de strijd die we voeren. De strijd dus niet alleen voor onze boeren, maar ook eigenlijk voor al onze vrijheden. En daarom is het precies wat op de borden staat. Genoeg is genoeg. We moeten een streep in het zand trekken. En het gaat dus absoluut niet alleen maar om... Het gaat sowieso niet natuurlijk om stikstof. Dat is totale lariekoek. Ga maar naar in Duitsland bijvoorbeeld. Is daar een stikstofprobleem? Helemaal niet. En het is zo dat zelfs een Nederlands bedrijf heeft een oplossing gevonden voor dat stikstofprobleem. Zijn ze niet in geïnteresseerd. Waarom niet? Omdat het helemaal niet gaat om stikstof. Het gaat om de boeren. En na de boeren komen de vissers. En na de vissers komen de ambachtslieden. Na de ambachtslieden komen de zorgverplegers. Het is onze totale strijd tegen ons allemaal. En daar moeten we die strijd samen met onze geweldige boeren voeren. We moeten voor onze rechten opkomen, onze grondrechten, onze vrijheden. Dat wordt een harde, lange strijd. Maar uiteindelijk gaan wij dat winnen. Dank u wel. Bij thuiskomst naast uw boerenzakdoek ook een kinderkleedstuk te gehangen voor de 1675 verdwenen kinderen. Zelfs de politie maakt zich zorgen over het bestaanrecht van de boeren en over de verdwenen kinderen. Vandaar dat de politie-initiatief Bluetooth zich hierover uitspreekt en probeert hier iets te kunnen betekenen. Dankjewel, Francisco. The whole world goes Dutch. The Dutch farmers have told and the world has answered. Today is a special, big and united day for the Dutch farmers and the working people around the world. The first time in human history, the world has seen united farmers. Here is what's happening in the Netherlands and around the world on the special day of July 23rd. Great demonstration of the Dutch farmers, truckers and their supporters in Amsterdam. The Dutch truckers convoys are playing the sound of freedom.
While thousands of people from many countries are marching on the streets of Amsterdam to send a message, say no to poverty, tyranny, WHO and the World Economic Forum, because they are planning to stop you if you don't comply. German farmers and supporters are also taking to the streets with a clear message. Say no to the Great Reset, no to the Agenda 2030, and hold the lying press accountable. People in Australia and New Zealand are marching to the street chanting, "No farmers, no food." In Brisbane, Australia, a huge protest has broken out all over the city, with people holding signs that say, "I support Dutch farmers." In Auckland, New Zealand, people are taking to the street and blocking the roads like never seen before. Canadian convoys across the country are also preparing for an event called "We Move as One" to show support for the Dutch farmers. French people have also been blocking roads since this morning against the global agenda and price rise issue. Italian farmers are also taking to the street and bring large milk cans to tell the club politicians that this is not milk, it is our BLOD, attention. In Austria, thousands of protesters have taken to the street to show support for the Dutch farmers and against the corrupt politicians. Thousands of Sri Lankan people are also protesting against the newly appointed president because they don't want anyone deeply involved in the World Economic Forum. At the same time, the bad situation in Panama has turned to the 18th consecutive day. Right now, many supermarkets in Panama are completely empty, and food shortages are worsening in the country. Many markets have closed in the capital due to the lack of supply. So the global agenda is failing like the wind turbine in the US today. It's clearly a global movement, but the main